Het bouwbedrijf VDM uit Droegeham, dat financieel in zwier waar zit, maakt het een troststart. Dat gaat middels een faillissement, waar de 142 werknemers is dan ik ontslagen onvregen. Hoe volle van haar in de nije opzet weer een baan krijgen kennen, is nog net bekend. De vakboen binnen net blieb, maar de keersenconstructie. Jood wordt thuis het maar het eindexamen van de basisscholen, de CITO-toets. In Friesland is het dikwijls net de wichtigste toets voor een definitief schooladvies. Zo binnen de Renus-provincie oren testmethodes, als de Friese plaatsingswijzer. Die volgen de resultaten van bijna 2 jaar om een goed en verantwoorde beeld te krijgen. Toch zal de CITO-toets stakkenmier verplicht worden. Burgemeester Ravenstein van Opsteland wordt de nieuwe burgemeester van de gemeente Pijnacker-Nooddorp in Zuid-Holland. Francisca Ravenstein is sinds 2008 burgemeester van Opsteland. Hiervoor zit ze onder oren van D66 in het Tweede Kamer. Juni is het Rijn, letter vannacht meest droeg. Het wordt 2 graden, kan verderop in de provincie glad worden. Onder de kust en boven het water een stormheftige zuidwestenwind. Morgen is het geregeld zinnen, ik kans op een buiken. Het wordt dan een graad als 8 en de zuidwestenwind is krachtig onthut.